sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Quintaki. Baka kolio baka. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense. Wang fris nice odi me bali komodo ay studio fu associé radio tap na mooi juti 99.7 FM full aini stereo. Fai gwangawi in nauzunanda legike fa amigwenti altijd temikom dawe bali ala de samadi lasi wan lobby wan fuding ainden tenyanso we wizi den ka kiti en dat ala zani fuding gobung aini den de yaso en uchayu se fina waleti fasi so you pe ano today unai kaba fusta se fiso bung mau me holika kiti en dan zeker al wanga gaduani. Isabi so you channel to kong mening verschillen kong familie naikaba fustan de zevi maar toku ume holitanga. In het bijzonder miwani winsi familie misi Jan ook toe na zefo kawina heeft me abien boom of na mola konde of na maar goed familie misi Jan me winsi den ka kiti nanga lasi fu na abigi misi na famille fu den de lasi en dat in een nuanta zo mooi ke misi Marlene misi Jan geen onbekende onder buskonde sama even met taking zo vanuit ASEA nogmaals we winsi a famille ka kiti en dat die de chai de sevi en alasani wakabung we want to family die ook toe we winsi de ka kiti en usabita ki te lasi wan lobi wan fi a hebi ano to hebi atanga de ya so na hebi day mi kantake erover jabe na kamido mi sabisang mi befi en atanga nogmaals na ka kiti ume winsi use fite anotu kayau do ala de sama di de nanga suwa bulu jabe wan piki hendi de na ifi so sweetie sani fu de na ikabago bung ko kai gado augo en temeta ki augo afio kong ko hopu dati alasani waka helemaal mooi en fris adata yepi di mukisi ikishe na fasi en if je kiest deze voor data zijn die hem die en voor nabusi deze ik gebruik in die na fasi ik fa asama die gia deze zo je taki moet ik gebruik zijn want alla deze die de zo abikina leje ke fa bus konde sama deze busi deze abikina aso den baka deze se fi abikina dat in no meke harapani dus ala deze die de zo abikina en ik holi se fi na de kina voor adesi en dan zeker yo kombete en tomia sama di be de baga ala sama di tapu wan gambigi yali di wan bonkai geng wan shuti fadong isabi ala sanya waka so happy so lekker so prima memtaki ook to gefeliciteerd ala sama di kisi wan yonku baby of wan sama di ijanga au menteng ibe effectief be holi wan be en eindelijk kon gefeliciteerd
En nogmaals, Allah sama die kan die wini wan money idee of kan die vinden wan boom, gefeliciteerd. En meke boom gebruiking en actigado gimo seigi nanga prima nanga koloku nanga lasani. Dana zeker ook. Tide u de baka en ja Kentucky en tide mi film se extra mooi. Wa piki kengi kong te ye luku awi kotimo pata age ke abaiba se fi alau upu izavi film se gewoon extra mooi tide. Het mag gezegd worden, je mag takking, je film se fi pchimo vrij pchi luchtig, no an wia jay nya fesimo izavi aide wia bigi mooi ke fossi u kocha las aan plat alas aan plat en u de pchi fres one new look akantaki naf de tendi Kentucky no be kom neng dat die chai kengi kwai ni mi ook toe ik weet het niet maar kengi kom en van die kom ook toe en die na se voor me ook toe ook toe een pisting voor hem taking zo die Kentucky BD ook toe bego so sutjangami so abulu be kwa mindi isabi magadu tanga desa ma di chala de deze kon give jou so voor me meke gebruik voeding ala de deze de je pimi en mi kon sterk eruit mi kon bete baka aso abulu wai gwanse u de kakiti en ala desa ma di bewens mi beterschap garantangi fu en mi ontvangding en wakisha okasi fu begi ala sa ma garantangi die belangana kom op een of andere manier na pistending bejanga so abulu maar garantangi ook toe fu ala de intussen u de precies 10 minuten voor si halu fu toe ay nami die uitzending nog steeds Kentucky na bala ver en na terug van weg geweest die na tweede uitzending is de bagi libede ja zo voor we doen een herstart voor na Kentucky en tide mi de ja zo en we lolo mo fawe zodanig dat die judi jauzu sabi alasani o men sama be aksi ala yuta ki masampa sanga Kentucky wa ye Kentucky mo Kentucky ustaka Kentucky de fano du want afia yaso ye alla den kimboskopu alla den sani di musabi alla den laatste ontwikkeling enya konde na leti yaso ye de no wanta enki bezi inau yeding no wanta sama naugi en king aini mama be tongo fi fustang eke famu de Isabi en even moeing na ja zo jabi fuyeng voorlopig niet even bellen op mijn privé nummer want ben even bezig nee dus leti ja zo je alla de kimbos kopu die moeie ook toe dus next nummer misi en a Kentucky de baka helder aini yosukaba woko pesi Efu wins payde no ye na Kentucky sama de bellen dadelijk Kentucky aan bala ver ai Tyson Fawaga Tyson in breedte van Jeremy komt tot die even uit zijn derde ja meneer Tyson oké je Jeremy no Kadena. Ja. Oké, maar no helder. Achter Kentucky, achter na Tungsi man. Maar je helder toch? Ja, meneer, je helder. Oké, nog niet mooi mi bom, maar je welkom. Take your respect mi brada, no go sweetie swing op Tungsi, no go met atigo mi brada. En dan beta bigi man dat lok to make a tangia power en a krafty. Oké, meneer Tyson, meneer, you. Ja, maar die moet reageren dat we een tori even. Top, kijk. Nee, Arki. Ze met nou eenmaal pakje, zie je met libisma van een man toch? Lop, put fix aan niet. De mensen voor is, tot die
CPFL 6 this dirty down Mango Wasi. Again, which that Sanaman don't put Sanaman. They were walking again, they were breathing a bear doi that Asangus go for Kiet Asma. They make bear doi that AI, Akisama boy, big gado. Say they make this, but they put this on no selfie. They do that if I be sticky. I think, it's not bad that I'm not seeking man, no, as an apple, I'm not seeking therapy. Only is one video builder to me motivate and water better. That's why I look at Tyson. Then I talk PC, you look at my son. I don't know that I find that the machine as tell me good. That Nisha that at 8. I'm just over son a very young. Accident was a do this and this. Uno law standing there, so the action uno put that law and the Alama City down busy. Me God, oh man. Well, me that one time, enough love, man. My leg love, man. And I miss a man for sure. And I remember the associated with that so. My miss up, Ronnie Berger for sure. And I want to really this mother, but I don't greedy man. I don't want to really this man. I say you can help for if I'm going to try to I'm going to go and give for your fee. I say I've done. I want kids and they make one fight up the balance. There, the balance is a bad little one. And so, I'm next. So, man. And actually, I'm going to do this society. Who stop now assault the fake and the push call. Who stop now? What the best? And they can't call it on nerves. Yeah, and I'm going to put a fake and access artist. Access à fini di adoué, 0,9 à fini. Il of aden ay damo soir tenam of de ta die borokaman. Il me kama boro bini. Il me commencement de jure pour ça boro ko wakane aman. Mais ça veut que vous faites même au begine ça va bine ta race et que mais ta sanamang. Il le stop na aras stop na à de fixe sans avoir poti. O stop na radyação asan no boom. O suma na sabi etiket klasolo ay sinengo hirandar asan no godoro. Ano boom. Fere yerani. Me yere yo kring. No ano boom sama. Mi venta ano boom. Isa dito ito asan no taxer. Aha. Ito na arki. Wama me Michel tu. Sa sino na o bayo wagino no de. Zeg maar in het zijde, regering ook bij wat je nou, bij akkoorden en bij afgevochten dingen, een moeilijke situatie. Ja, hoe allemaal moet je beren? Klopt, Luko, me begrijp je dat zij de regering moest go bij wat je nou noemde, maar if a behoefte nog de naar een middelen dat, mino de regering ook te kan stap voeden, want een middelen moest def kan doen Auroko, allemaal moest hij beren. Maar ino kan taibere dan a medelone def du Auroko fu kan moto ina taibere ook doen. Iwateni kan de man wagi. Look, ina kan para fu owe. Het is je om de wagi don da bina owe. En de wagi se de man bij ano chi wagi na bigi wagi na pick up na leg kuru se de man bij yere. Die suma. Dat hoeft zo goed uit eten wel. Maar oké, we moeten het zoeken voor jou waar. Maar ik bedoel, dit is een moment die vast dat je moet bij wat je de afgelopen viering. We moeten bij 15 SMD, 1 liter olie. Wat geloof me ver? Wie zou bij die 1 3 toros refi? Amana gratis olie, amana live. Na gratis olie, amana olie na mina you. Ons go bij de amana de kiswa wagi, dan amana gratis olie op erbij. Waar gaan we naartoe? Tegen die ellen. Loop meer die de man zo'n kan. Maar we bepalen van niet meer man begrijpt, maar bepalen van fout. Bepalen van is helemaal fout. Niet als je een president, een assistent president van Congress, dan heb ik moeite. Maar bepalen van de afvoer. We zijn alle jaar verder. Dan zijn we bij wat ik is, zomaar bij wat ik.
Sama ele voor wie ga je auto's kopen? Meer dan taki, en de man met de minister met de man wagi, met de man kon naar de EG wagi naar Roko. Wat zeg? Hoe kan je pas aan de? Wie de man op de EG wagi, zullen wij doen, de man taki ja, en zo'n huurauto, dat dan die een pijlen man, met de man EG wagi. Kunnen we gaan? Nee, maar dat de vast in een wet auto toch? De auto dat wins a minister kon naar een EG als staat moest paying voor a gebruik ze eigenlijk voor een EG. Luister, ver. Van jou dat je toch? Je werkt daarbij associëren, je ook dat je. Dus je want hij niet dat je kan ook, dat dit torop moet dat je dit torop moest paying voor die reka ook. Luko voor die reka ook aan moest paying maar if mim go doan roko. Die Roko president aan mij dan moet ik wel vergoed worden. Maar dat is iets anders. Standaard, dat is nog Tanzania. Dat is nog Tanzania. En we gaan doen Tanzania die Roko pay naar een buitenplaats, is voor de werkplaats, dat is iets anders. Maar alle dingen moet rekenen op dat we spijden voor olie. Wat? Pay je dus toch of je nou moet pay voor die rekenen op alle dingen. Dat is mijn maand salaris. Maar aan de ene kant Lukothijzen, me begrijp je, maar de voorwaarden voor hoogwaardigheidsbekleders, naar een normaal rokoman ligt niet, een verschil hemelsbreed. En aan de sansa zit tide, en aan de is de anotra is de aan sansa zit inadenkbaar. En we moeten van mijn takking, wat bijvoorbeeld schrijven naar de regels en wetten. En aman de sokba. En Luku, if Kenki moest komen, dat moest komen, men, we klagen, heel mooi en waar. Luku, als een nego in een kondre, klopt, maar bepaalde dingen, unoman Kenki denk in wantrong ook toe. Ver, korot af, dat kan hem arki. Luku, het is mooi wat je dat zegt, maar meer vindt dat je, het moet niet op dit. Er is geen geld om bepaalde dingen te doen, ik bedoel, maar dat ik kan. Dat bepaalde mensen kan worden aan hoe toch. Goede elektron. Met de minister vier op bevolking vier doen, die mannen krijgen een vette salaris. Ja, de minister kiest voor vette salaris. Zo, zeg je met, oké. Zeg je met, een president met dat lukuno. Afborrelen keren, de man bereiken, olie lukuno, als aan trana, hoe ze voor abiflay, olie die kuno wagino weer. Dat is dat je van bevolking, ja, dat helpt je ons ook, ja. Maar dat doen ze niet. Dan weet ik dat we olie ook toe. Maar als bevolking moet je die mensen gewoon hier, olie naar 15 kolom. Zo'n minister is niet hier klagen. Dat ik kan dat ook, dat kan dat zo wel niet. Maar dat daarvan is wel heel hard. En dat is eerlijk, dat kan dat zo wel niet. Dat ook kan dat afgeven, afleggen dat aan mij lijkt, die olie uit de zakken, die in de EG waggie. Waarom kunnen de minister niet dat overnemen voor hem? Komt dat je in zijn ontong met de man verstaan niet. Zeg je met de minister met de vice-president, dat wij lijken olie uit de EG zakken. Zeg je van bevolking. Maar als je tegen me niet noemen, je tegen graag olie noemen. En moet dat je wat affaire. Hey. Kijk, dat is maar sorry. De mij die buitenvrouw op de bon, dat loop je maar gaan denken. En er komt er daarop, maar ze mag maar rennen op. Luko Tyson, was aan inoman beweer, inom tak erover auto, want sanctie de eraan verbonden. Dat minoman lieve auto vitak zo in een uitzending. Luko bine bescherm no eens maar we moeten van mijn takking, we moeten tak aan tap verantwoorden van die auto. Hey. Logo. Maar oké, is dat niet? Kom op, mijn haar niet worden terug. Maar van wie, ik ben niet verlegen of het, maar heb ik dat nodig terug voor appeal dat is. Maar oké, maar van den directoren dan. Dan ga je ook naar de directoren dan. Van de man dat hij dan. Ik wil zeggen, maar te lijken, ik zeg dat. If a deze laten tof de man moest kies benzine, dan is dat het. Nee, maar als je nou. En in ieder geval, mijn predicado, dat de president en de vice-president had doen, mijn hoop de man zo'n kindje kon assisteren, die bepalen hoofd, die bepalen heel man. Hey, sir, Holland, van mensen beginnen Rutte, net dat bij Sigri aan mij rijden Marokko. Fiets aan mij rijden Marokko. En ik zie eigenlijk nog voor die man. Hier zo,
soort gevaar om minister ook krijgen, ja, zo kijk je niet. Holland is Holland zo'n concept naar om een congres. Om een mensen maar te daarbij. Want minister-president kon je extra bij Sigri Garoko. Ja, zo'n minister bijna 100 lijkt wat. Hoe kan je vast aan de? Wanneer je voeten op je kop hebt, krijg je in zo'n kunnen staan. Dat is een familie attacky. Misschien moet de man, voor de man zo'n minister, die kan takken naar de man. No, de man, niet de man takken naar de man. De man zie je, ik heb de man, hoe je naar je. En we moeten ophouden met de nationalisering, met de nationalisering voor de Trama's ook met minister met de Masabi. Jullie hebben een lazy land die toelees borgo. We moeten voor de afgelopen die de onmiddellijk maar die de plek bezitten. Wat zijn ze nu? Van de ministers van de plek bezitten, met de Dumroagi. Wat zijn ze nu? Tenende. Maar we hebben boven die de man gaan paden naar dit, hier naar dit. Wat op de man? Tenende. En dat de man moest je toe, taki, hey, mina walislanti, toelees borgo dus. Oké. Alles maar barada. Mooi. Dat moet nog van Belfort. Hij is aan die bouw af, je bent tegen weer. Afdalu moet nog van Belfort de. Belfort, ik had takken aan mijn wie speciaal, maar ik had takken aan mijn, maar dan gaan we nog een beetje passie. Maar nog een keer, met beginnen zijn een man, hoe nog bang naar fake news. Hoe nog wie zieking is maar. Want de man dat wie ook geld voor iemand graf, valt er zelf in. Dus met beginners, maar hoe nog dikke onafvoerbaar, maar die aan de nodig. Hoe liever man met nama doe is dat niet. Het is een blessing day, met dat een blessing niet meer. Oké, thank you meneer Tyson. En dat hij weer de one of the vaste beller voor het programma meneer Tyson. Luku, bepaalde zijn samen kaarten. We begrijpen maar helemaal, we begrijpen Tyson helemaal, we verstaan maar volkomen. Maar met een takking bepaalde sani om takje tapuan verantwoord of was iemand staving te oudo ayu voor takje naso ade toe. En zijn normaal staf moet je niet erover praten. En na ze ook toe dat hij voor a fake news voor a VP, takje VP siki, VP DC, VP dati, luku, alla de voiceberichten na bij Mikisi ook toe. Mikisi voiceberichten voor een zekere heer sang bevestigd dat hij dan wanneer voor VP of nou een brada of weet ik veel sumak moto naar VP dan VP DC VP dati dan Mikis wantra bericht ay boy voor een zekere dame miere, maar goed, minoman karning voor een dame, want minosaba dame en minosabi in hoeverre asma en broadcasting sani, maar ik zat ook mi besti doen ook toch na san taki, maar pede sama ya komoto anga aboskopo ya so taki VP siki. Dan den hali om en zo toe racistische dat is takito racistische uitspraken de man doet eini den bericht sa dingen en lanceer de zogenaamde van hem taking den broadcaster de hali den racistische even doet racistische uitspraken eini den voiceberichten voor ding dan VP na omdat VP go na zo'n pensie, nee, de was VP na DC, dan efu DC doet dat die aan you, dan imutanga voor komoto aini. Laten we even eerlijk zijn, mijn mensen. Pewe komoto aan desani. Plotseling zo alla sama konsabi of desama ja so konsabi close family voor VP. Plotseling zo een familie voor VP die gwa VP dat kan VP. Dan VP des of VP dus die VP dat die. Eerlijk me ben super video dan bedaien gio meke VP. Meke is even bij je san VP taki na de samanape. Eerlijk, je bent niet goed wij zien taki zo aan san voor een VP. A VP vi konde pe inosabi
Faas donanging, terwijl VPI en weki alade en meke moiti, zodanig dat die you eke aborgo kan abien boom, zodanig dat die akan go boom anya konde, dat you eke aborgo anya konde si doi winsi, sikigi a VPI, si doi winsi om en zo te sanigi a VPI, wat niet nodig is, wat helemaal niet nodig is. Daarom Peter Waterberg samen met VP of Peter meke one snap meke a samenleving shitaki. Het gaat goed met de vicepresident van het land. Het gaat goed met zijn excellentie Ronnie Brunswijk. Het gaat goed met zijn excellentie Bravo, Biggie Bravo. Je mag dat je ga go boenga man. We gaan later tapatoli, maar eenmaal Tyson op patoli, dan praat ik erover. Nogmaals, jaren terug, if you can't fight the man, join him. If you know man fight a man, say they want fight a man. And if you know man taki boom fu wam sama, amo bete holi mofu, nago taki ogi fata wang, de van oudu. Zij moet taki wansani die nijberust tot waarheid. De sama die bij lanceer die fingi alla de voice berichten, die zijn alla de voice berichten die go viraal. Utegi me van we no voor si a werkelijkheid van verhaal taki VP de gezond. We maken daar voice berichten voor taki ja na wan neef of wans ma be kongi wan leitori, dan mi be select na tru daarom mi be takasan. Terwijl in het bericht je staaf in je bevestiging dat je VP siki toe. Eerlijk gezegd, er zijn heel wat fake berichten die er doen de ronde. Heel wat fake berichten, heel wat nepnieuws, heel wat fake sani de man heeft fake tapanet. Luku tide sefi tide no famyanga ye taki also. Fosi mi biganga ki taki. Ik was even op social media mi be check once aan Luku. En wat kom ik tegen op social media? Samye kon tegen op Facebook. Wasama goteke wan Gandhi bericht. Nya screenshotting of sadu. Nya posting leteke a partiële lockdown kon atiyu. Como to fusigisi yo guatinho. Pe ome samai bibi, samai deling, samai reageer, dan is het eindelijk zo. Maar aan de andere kant vraag ik mezelf af, taki. Jusai deel a fake bericht. Jusang eteke a fake sani jasama poti. Of na oud bericht jasama deel eke na recent. Zit je wel in Suriname? Luister je wel naar de officiële bronnen, mediahuizen? Of leef je alleen van Facebook, waar alleen maar nep of fake berichten worden gedeeld als het echte? Want president, dat ik niks bekend heb. Na minister voor gezondheid die ik iets bekend. Maar weet ik, een vals bericht, een fake bericht, die asamai deel voor 2018, maar 2020, die asamai deel, of die asamago screenshot, nya delen die japotje die de tapen tijdlijn, let ik apart die lockdown komen te voelen, sigisi yo guatinho, terwijl het niet waar is. Anatu a deso. Maar om eens aan mijn deling, dan ja, eindelijk de meisje die ze in, dan dit, dan dat. Nee. De besmettingen nijdrop eten. Dagelijks hebben we meer dan 50 en 100 besmettelijke. Sama die Iraken besmet eten fasigi. Dagelijks. En Samaila Silibi dagelijks.
afgelopen maand na 200 zoveel sama die lassie libi. Voor corona. Ik moet niet even nagaan. Tide na 7. Tide na 6 juli. Ja, hoe ten goede. Ja, tide na 6 juli. Mim go even na go luku. Ome sama siki kaba famuya. Of ome sama rake besmet famuya. Ome sama lasi libi. Wawani sama lasi libi. Daarom ben ik met een tijdje holy zeven na de COVID maatregelen. Want hij kon ja siki ja zo kaba. Maar zo je aan qua einde ete. Omdat no we je de taki abawan delta variant. Ja. Weet je, ik de taki abawan delta variant en a delta variant na awan di komoto aini India. En Europa, de man je verwachting, aina moeia taki, de shekja moeia akanto, aini Nederland en andere landen van Europa. In hoeverre zit het in Suriname? Weet je, kabataki sama die de volledig gevaccineerd mag komen op bezoek of mag kwasana. Even de guaini quarantaine, dat moet nog even uitgewezen of dat in check even lukken. Daarover kan ik niet praten. Maar sama die de volledig gevaccineerd en in het buitenland mag kon wel asana. Maar wansani mim tegi vi sabi. Luku. Eerlijk gezegd, we zijn mens. Mi se vi weli kabaye. Mi weli kaba. En a weli di weli nataki. Solanga imu libi kaba ondo soang strat. Tevens partiële lockdown, total lockdown. En dan je taki, ja, Geraldo Asande een hele tijdje gaande kaba. Eerlijk gezegd, ik ben moe. Maar dat wil ook niet zeggen dat Mim go vertrapt de regels. Dat wil ook niet gaan zeggen dat Mim go vertrapt alle de coronamaatregelen. Nee. Omdat als je een proces toch. En aan het moment dat je gaat daten, wat die folio ze even Futeke de man vene a juiste deze of a deze die na direct einde corona. Want in Europa, peje opo, je zitaki, if je luku na Europees kampioenschap, je zitaki, de Maigo luku toeschouwers, je deed bijna 50.000. If me abjeboom, een laatste peer voor Nederlands wat voor Nederland ongeveer 50.000 toeschouwers bij de Aina Stadion. Terwijl if je luku in Zuid-Amerika naar Copa America geen één toeschouwer mag go. Want Copa America heb jij in Brazil. If you look de voorronde voor Gold Cup, weet je dat ja, 1-1 tosama ego luku of 1-1 tosama toeschouwers de fika ego luku, maar bepaalde toeschouwers mag de. Wat nono heeft van voetbal moet piazza aan ja zo, is zonder publiek. Na alla konde adewanta fasi, omdat a corona de gaande ete. A corona stop ete. No stop ete a de gaande ete. En daaraan omholius even ook toe. Gelijk kom ik piki disi. Ataki OTC Ingwer Wouden. Die bij de eind jaren 90. Ik heb deze naar Brokopondo. En ook toen ik heb deze in de jaren, begin jaren 2000 naar Coroni. Kon Las Libi. En Adwa Libi, maar ik heb 76 jaar. Dus
dai sabidati de to district ja in het bijzonder we zijn ja kaki giden want meneer Walden betekent deze even de to district ja zo. Natase mi biabi afspraak tide na Eldorado misi Jan amang nafu Maron Flix en amang pikimitaki vanwege omstandigheden do aan mijn studio, maar hij wil kunnen tapu. Dus dat hij na desani sai musabi nono. Luku na tase we luku Tyson haling aan auto aba benzineprijs dan olie kondi olie disi. Kijk, benzine is werkelijk 15 SRD per liter. Meer vier. Isabi. Temje komt also even a bestemming voor mij nog belangrijk. Minai komt also. Onnodig uit huis gaan of onnodig rondrijden is niet meer nodig. Of het is altijd nooit nodig geweest. Misabi tak ja hebi. Azwaar, te weten dat ik gona sefa benzine na 15 SRD per liter. Isabi. Me shitama hypothetisch 100 SRD is net 6 liter benzine. Klopt. Maar dat nou een teken op te taki omugomon zuinig om angasau abi. Ik probeer het niet goed te praten, maar omugo zuinig om angasau abi en omu libi wahita fasi auto anga alibi joujai nono. Alibi joujai nono is super zwaar, a heavy, a tanga. En wasani mi au patai mitaki boy I denk ja tija tanga. Senste di miai king, dim de piki boy nya konde ya tanga. Sani nai bunko puna konde ya moso. Senste miai king ne sanye tanga. Sani nai bunko pugo moso na konde ya. No faeta que tanga ya. A tanga na tu, mas se desefia betanga. Senste miai king ne sanye tanga ya sani nai bunko pugo moso na konde ya. Weke libisa ma ala yu sanye tanga yu, ala yu sanye modi yu, sani na ibunkopu. Uwani wan stabil kurs na tu, uwani takya sani mugo na tu, ma sani na ibunkopu. Mi au patay im tenyata im taki, eva no ye kutu dai fum chaigo bakana ten futak tat no. Atendi abia moni maya ma feja onderdeel wanta de wanta ma kwasana of ama kwasana. Yego bai suku da efende santi. Oh, mensanya ta yimi. En de sama disabi atende. Maar ko begi garuta ki atende domo en atende na como auto, want we libya inu mo modernite. We libya inu atendi sani de anders. A libya gota fasi. Maar niet een takje namo, a benzine die, a olie die lei nyawa di. Daarom meke, gomo zuinig om, anga a pikin so die lei ni wagi. Na komo to ausu sonde wan bestemming. Na komo to ausu eva de fanoudu. Alla sama sabi no taki lockdown desi gisi yu na wani komoto 10-4-6 auzu taki yo longo duzani vi kwauzu. Dus nogmaals, ko holu sevi, ko pube go zuinig om anga a pikin so diwa biete. Atanga, mie tantake na matanga bika mie fientu. E vum taki mie fien mie koli. En voor die me koli meke mie piki taki mie fientu, mana fi diwe fien ook to meke umugo anders omdo. Bika eerlijk gezegd, mi nai como to zweva de vanodu. A piki so benzina di miabi mi na ubo mi en poli. Temye como to uswamu de vanodu. E fana wo kom ye kom. E fana wanta sa mi godu.
mi nou bo mi apiki so li di mi abia inya wagi. Nee, de me ke mi taigi you ook to so na dataki. Na bo mi apiki so li di abia inya wagi. Bikala pe dai don to na 15 kolio go pa gi 1 liter benzine. En mi tata ken mi taigi mi recht die siaas overal go naar de winkie man. De winkie man die bij elke kleine wasje de op de prijs guatapu. En dat je gaat even dat je ja verhaal maar ja benzine op de maar bifu op nee. Na winkie man op een goedere prijs vind. Maar na leverancier die erbij zijn vanuit buitenland, die erbij zijn vanuit een wisselkoers en aan de hand van een wisselkoers die een leverancier en leverancier die een winkie en aan de hand daarvan een winkie moet zijn. Mi tantaken luku mi sabi ome samadi e meke product asana yazo en samadi e leverancier die winkie asana yazo. Misabi sama je meke sap. Misabi sama di emeke ijs. Misabi sama di emeke de maïzena koekjes. Misabi sama di emeke marinade. Noem maar op. Misabi sama je do furu. En tawa voor de tegen mi taki verhaal zo. Temi lever ga wenki man temi tegen taki. Luku a product voor mij is 35 SRD you eke winkie maar op pijfing. Maar aan de man in 40 SRD. Dat te al leveren aan jouw winkie a prijs die a moeseling. Ik geef een simpel voorbeeld, niet letterlijk. Maar tja leveren jouw winkie 35 SRD. Atij jouw winkie taki inpotje 5 SRD. Dus 40 SRD in seling product aan jouw winkie. Tja leveren jouw winkie tja gue. Tjago kengi tja dai kom baka na winkie fu kon luku if a winkie man is la product na prijs di ageng dai shitaki a winkie man na iselia sani na tapa 40 SRD maar iselia san tap 50 SRD 50 zoveel bijna 50% winst a winkie mai wani tap a product sa bijna leverancier en aan de hand daarvan dan you also do you taki ja sanje die maar na 7 winkie man e kiwi terwijl na leverancier ade na sama die lever a product ade maar na winkelhouder ade daarom meke a ministerie voor EC economische zaken of besabieke handel en industrie we breedte van de man kon nanga ding de team sang obigi check alla de prijs ai weet ki sang e check kaba vooral even luku ma wina en mi take aba mongo mi shifa deze domini en de prijs controle hide alla you mi de post de foto's en de pool vervallen producten ook to ai de winkie die dingen moeten gebeurd worden. Mia sabi efuka de wang a instantie de kaba, maar het moet zichtbaar gaan worden. En mia tanta ke namo you eke alikimang, you eke consument, you eke buyman, you eke sama jegwa wenki go buy sani. Eerlijk gezegd, de ministerie giwan nummer door, sa ik kan bel voor geven prijzen door taki. Migo na wenki yaso, asani yaso de selien soa money en we meken bekend taki soa money om voor controle. Luku, ja moet denki taki a controle voor buitenland na galanti wawai voering. Maar de samanya konde ook toe en voor controle op tegen de wenki man en ja konde. Zelf Frans Guyana ja zo, mikisha okasi go want to lazy. A moment say go nya wenki, yeshisa mai lukusani. Geloof me, jouw baby mi. Maar if de gwenya wenki, de fancy, maar if de gwenya wenki en mia taki aba Nederland, bika mia gwa Nederland, maar mia taki aba fancy. If de gwenya wenki en asani komodi anga 1 cent, de kutwa hi de fa 1 cent jasan komodi.
van 1 cent. 1 cent duurder is het geworden. De koetwa idee. En geloof me, en dat op 1 cent nape, de natobi voor lassie 5 euro bel minuten. Voor bel lanti voor actie en fasani como die werkelijk aan 1 cent. En als het niet zo is, dan lanti het treffen maatregelen tegen een winkie nape. Het controle ligt niet alleen bij de overheid. Want de overheid is de Surinaamse bevolking zevi. Na you eke sana man na overheid. Na you eke sana man voor controle. Geloof me, aan moment zei ik ja winkie en gaan lanti meke bekend taki. Bijvoorbeeld 1 liter benzine ik kost zo'n money. If de goedkoper dan aan money nape is jouw winst. Maar if de 1 cent modi. I mag bel lanti direct voor taki lanti mi was zo'n pound station en utaki al benzine na 15 SRD voor diesel zowel gasoline maar ja zo mi kom je 15 SRD 25 zijde me kya modi na wa ja zo a controle ja you save a controle a jata sama controle ja you save na you eke asama jego do inkopen na you mu voor a controle na you mu check alasani luku. En tego do inkopen. Wie zie van we ki mawan ogigi. I mag checking, I mag looking. Na you money. Nee, de meke met een taki. Een nummer die lanti poti taki. E fasani mo die na winki. I kan bel en geven door. Wie zie lantja konti de jo kontama. Ik probeer niets goed te praten, maar ik zeg de waarheid met tantaigi namo sang imudu. A moment ik weet no wenki is je een vervalproduct. I mag taiga wenki iemand taki. I mu puasa yen ya kasi of I mu puena rectapu. Yabia la leti fudu dati. You ekya sama digo baya product abi ala leti fudu dati en a wenki man mu puasa ni terstond en eva wani puing im geef aan take via puing mio bel lantigi meke de ko du controle na wenki vi en om heeft de wenki maar no wani lanti ko du controle na de wenki en dat is ook een bedreiging naar hun toe en lanti abi fugo du controle na je de meke you a moment say gwa ya mu waka gwa nya wenki da je go bay na mo ala dol nee. Ime luku ook tot de lanti geef aan de basisgoederenprijzen. Te de geeft de aan iemand te ken de gwang ja winki. Maar als je dan naar mijn social media luku te samatake je wanneer 1 liter zonnebloemolie komt het voor 20 kolo gwa 30 kolo dat je baliganga o accommodi. Terwijl kan de aarde zo amu de 20 kolo ete, maar na wenki man die you eke aborgu sevi even net dat je na lanti muko do controle terwijl i jape ook te fuyepe lanti fu do controle da yo payamo di monyai yo payamo di money social media de zij dit den basisgoederen en meke bekend unai promote den dati, unai deel den dati. Maar faisha fake bericht koi ke fadu fu VP kom na la de idee. Want a fake bericht fu VP mi kise mooi ke 10 leesja mi telefoon. Facebook mi kise mooi ke 20 leesi melding. Maar buang die you save kan voor controle neem tapu. Die you save kan sabi sang na a juiste prijs voor de basisgoederen. In a idee la dati. Want je vindt dat je nabi effect. Terwijl a mo abi effect mooi ke a wandi je deel na een negatief bericht. A mo abi effect. Geloof me. Hoe de precies 1 minute passa to you. Nog steeds ayanya kintaki aan a bala ver en we dan doen ete godo een pisting voor die you. Johnson mo me hebben een afspraak na noanta sama mooi ke bala Ruben Ravenberg en mijn man op bel otaki over het een en ander. Dus aladdin dati de oog doet die aki taki.
kom je lukken ja zo, want ik is gewoon melding ja zo. Kom je lukken even nog een urgent melding. Was dan niet die you also musabi wanting. Of nou was dan niet privé voor mij. Dat hangt eraf, je weet maar nooit. Ik moet even snel checken. Nog steeds Kintaki. Tap naar 99.7 FM Full Aini Stereo. Nangabala Fair. En Udea zo voedwengi spesutu. Also nada zodanig dat die Yudi Musabi sai pasainya konde de op de hoogte voor Aladdin laatste ontwikkelingen. Oké, Helesia zo 12 jaar cel geëist tegen Van Trick. Ja. Usap dat je het tolli voor Robert Van Trick, agan die governor voor centrale bank, daar deed na kutu baka na openbare ministerie, dat die tide ding de eis 12 jaar liggen na bala ja zo. En ook toen geld boete voor $1 miljoen sana dollar of zo 10 timon stafu. Na zakenpartner tevens na medeverdachte Ashwin Agnew dat hij kies een straf eis voor 5 jaar en nog geld boete voor 150 doen zo sana dollar en voor 12 miljoen. Dus dat is sabi, het is geëist en dat je na sta voor de abala kisi, maar koutum koutu voor sabi precies om yali jopu isevi sabi na leche ke te ego sukuansante seluansante takia disimiwani, maar te ego tap onderhandeling voor yoshi om je offende. Dus na openbare ministerie eis de actie 12 jaar stafugi bala Robert Van Trick. Dus te na kuto chamba unaki fosi oye precies om een jali stafu na bala ja zo kisi precies. Dus dai sabi dati ook toe eke alikimang di jauzu. Want tolli je lolo auto in je samenleving dat je aba dingen bustarieven. Voorzien ik wat de bustarieven. Kom je taki disi, je moet taki abuang en je moet taki awang die de famille taki. Je hebt goed en slecht nieuws, maar elke nieuws is nieuws, alle nieuws is nieuws. En tede do abuang je moet taki, maar tede do apoliwan ook toe je moet taki toe. Baka wan pisting of wan pisting pasanda die den taximan val bina passi en de samajeta ma wina of de samajeta oost-west verbinding koto an hi pisting aba na onderhoud voor na sikim passi voor na oost-west verbinding en die de albina man de albina taximan of de taximanjerij Albina, die verenigde zich in een vereniging, heeft me abjembong aan de VTA, vereniging van taxichauffeur Albina, of something like that. Maar sabia vereniging precies, maar de man vereniging onder een organisatie en want today pasanda de man beverenigde zich dat een zonde heeft me abjembong of een satano. Of een satan of een zonde, maar misap dat je bij lockdown moment, total lockdown en de man zoekt toestemming voor land die even abjemboom en de man
Sevi got op eigen initiatief. Eigen initiatief. Na samasene ding. De man verenigt de Sevi. Nee, de man go. Nee, de man onderhoud a berm. Na hi passie. Dat je hem geven toe. En na hi passie. De man onderhoud. Of aan hi passie. De man go kimia berm. Maar de man begin na de mo of de man doet de mo gevaarlijke bochten. De bocht die vorm echte gevaar. Na passie. Nee, de man koti dengasi pata doti. De man kieming, de man doing tap de eigen initiatief, de eigen benzine, de eigen braschotter, de eigen wagi de rego. De man doet alles aan tap de eigen. De man doet de sevi, zonder lanti steun. En we begrijpen, eerste instantie, de man bewan komt tot actie, voor holy actie, voor tapapassie, voor vraag aandacht die apisinape, voor a berm voor be. Voor onderhoud a berm. Voor galanti bemu. Luku a berm na albina passie. Dat hij me begrijpt uit bronnen voor de man. Dat hij bij de eerste instantie sa de man bewan niet doen. Maar na ta se a gay wan voor de man in je organisatie of wan toe man in je organisatie taki. Maar holy actie, tapa passie. Oh you would doen. Na you move it jou day me le money auto en kopu be fu doen ta actie. Ko adwa actie na mo ala you fu tapu pasi suku aandacht. Maar kopu be fu die aandacht tapu ta fasi auto en na die aandacht die aandacht tapu ta fasi auto en na wekke aandacht en ome sama kijk op na, ome sama edwena, ome organisatie luku op na de balaya zo. Een applausje waard je de taximan voor Albina Mintaki. Want de man doet een actie of de man wil een actie tapu een hita fasi, tapu een fasi die de man tapu passie, de man hinder no een tasa maar voor in plaats van bestemming. Maar de man doet een actie de man taki luku, nou we rijden naar passie, nou we maken gebruik van passie. Nou, wabia passie van nou doe. En nou wie is gevaar na passie. En nou wie abusi etapu a gevaar gi. Nee, de man verenigt de sevi. De man go, de man king. De mo gevaarlijke bocht toe. Let je even de geven aan. De bocht toe die de mo gevaarlijk. De bocht toe die a overzicht no be de gideng. Te de kong anga de wagi. Nee, de man king de bocht toe nape. Intussen ago want to be kaba. Mia sabia fu ago busi baka. Of de man take a stap fu go doen baka. Ik weet het niet. Mia take ago. Kan de ago baka. Laten maar niet hopen dat je ago zo snel ook toe. Maar de man doen op eigen initiatief. Voor zo'n lanti. Of voor zo'n wat teken naar de samenleving taki. Uwani asani yamudu. Als hem actie nabe, san de taximan van Albina doe, misschien want to busman doen ook toe. En dat in een busman voor Paramaribo. En de man doen, en ABD, hou me ten goede, amode, afgelopen zondag, mi beja Ephraim zegen, en mi pasa, maar no mi lukutaki ma, sa de ma doe. En wat heb ik opgemerkt? De busman die area-route Ephraim zegen, Paramaribo, Ephraim zegen PE-route. De man go king a berm of want to voor de berm die te de rij komt. De man obe abia over zich ook toe nabe a bocht toe of de bocht toe nabe. Ome sama kadeye pasa e jitaki a gambi gibusi di bejape a boko saka. Na de busman die area-route Paramaribo Ephraim zegen. Na de man sevi go nanga de broschotter, nanga de ho, nanga la de sani, de man verenigd de sevi, de kai de sevi. Nee, de man go ki de bocht toe voor Ephraim zegen die bij de Ondo Gambusi. Nogmaals, een pluspunt ook toe die de busman ape, voor doe de actie tap van hita afasi.
de man voerde actie en de man kie me boktu. En die actie de man, luku, eerlijk gezegd, me doe interview aan de man, omdat me bij de tap wan ta afspraak, of wan ta doeleinde mi be abi. Maar die mission mi stop even takken aan de mataki, of aan de mataki no, luku a boktu ja zo, ata boktu nape, zo aan pesi, e vorm gevaar ook toe, giwi eke busman. Dus daarom meke u kon uit te zeven, kon kimia boktu, kon kinde, de boktu die e vorm gevaar giwi eke busman, peunabia overzicht. En bepaalde pesi die de overwiet pe, de musaka den klanti voeding. En dat je aba de passagiers de rijden aan bus, de kiem bepaald of de berm zodanig dat hij te stop de kan wassen naar berm ook toe, voor de kan saka de passagiers veilig voor de kawakagwa josu. Net dat je nogmaals pluspuntje in dit bus manape. En met dan dat je de soort actie zo, de van de voel, we doen, we teken. En dan I go. Look op hem tang ook toe. Is een hele tijdje kaba. De maas schrijven la passie. En de sama van passie voor mij. Steeds actie met dat. Vooral zou moet doen. Want de buren of me kwam met dat. Vooral het beste is af zou doen. Kan je sama en ja passie dan desnoods onderling. Op die one money. Dan use evito is anti en ja passie. Of usuku aan schrijbel of wan jabi wan tractor. Dan man kokaba passie. Want vroeg of laat na uno abide wagi duwere en ja passie. En a passie boko. En a galanti abia passie. Maar na wie sevi abia passie. Dus meke u sevi onderhoud a passie. En dan augo evlanti no abide middelen fu. Luku ala de passie no no. Meke u sevi doen kopiki money. Onderling dat doen. Dat is nou een pluspuntje. Het is nog niet gebeurd. Omdat alle kai isabi de ale kai. En dat we zien het is anti kaba passie. Na water na zee dragen de bala biotaki. Dus daarom beke de ma of dat die akko ete tot stand. Maar ala de man etaki erover. De buren voor meer actie steeds. En het moet gaan gebeuren. Want als even actie na pemi beshi ook tot taki de wedwa hanas lus kaba. Want zij straat voor hanas lus pe. De man be de man piki money onderling, de buren onderling, bij want to truck santi itina passi, de sefi panyai se kain potina fasi. En met antaking jude tiny de zijstraten, je sefi moet onderhouden, i passi ook toe. Ik kom terug op dat van die bustarieven. En alles aan mij kutu. En laatst nog, Mieshi. Ook toen samai senegi met dat vooral door wat gebeurt er. Na de busman vooral te weer luko a route PL. De man overvraagt me of de man 10 SRD, de man hij wani gim piki monimo of de man hij gi piki monimo terwijl a route no deso, a money no deso. Kom het hij wan sani na sefi san ya so me tantaki bakataki. You eke borgu na you sefi mo voor controle op. A moment sang wan busman overvragi. Im lukwa kentekenplaat, je meke wan foto ving, wan kambigi sticker de baka bus, je meke foto ving. En dat je geven door dat ICT. Dat je me paiso me money, en ama give me piki money, en ama vene dat je adati na een nieuw tarief, terwijl geen enkele nieuw tarief aan meke ete via Ganlanti bekend. Maar komt hij hier disi, ik heb busman, ik heb bushouder, dat die na ministerie voor transport, communicatie en toerisme, TCT, en voor controle op. En de man is bezig aan controle, voor Luko Samana, de busman die manipuleert het systeem, de busman die overvraagt de passagiers, de busman die naiwanigi den klanti den piki monitor. Je moet sabitaki if you nou een chauffeur voor een bushouder, je lassie is chauffeur kaita, je nou maar rijbus mo en dat je contacti lassie ook. Even na een bushouder sevi, na een vergunning jana en overvraag de passagiers, je lassie busvergunning.
En tela si busvergunning, a busfee wenape inaf konta pa matamo, of inaf denki yo a busfee, want as a majabi busvergunning nee. Awagi de nou konta pa matamo, yo holia yosu, if a winki yo go igwange kwa uso datifika gi. Maar galanti e voer controle op en galanti e check. Nee, de meke mi tantaki e voer wan sama. Wan passagiers, you eke borgo, igwaini wan bus, en de actie moike atari saimu pai. Meke wan foto ja bus, meke wan foto ja nummerbewijs, of na sticker die de baka bus, al kan jou of ja nummerbewijs sowieso niet, maar meer bedoel a sticker die de baka bus, zodanig dat hij i abi bewijs, fusoitaki na busman overvragi. Het beste wat je ook kan doen, en voor dit toesama, awan je gosa kafe si wan no video telefoon de, ik kan film, fabus maar je teke mooi piayu. Desan jo moet doen aan telefoon. Record fabus maar je teke mooi piayu, film fa je teke mooi piayu. En die broadcast in Chango gilanti meke lanti shitaki, so wan sama je teke epi money, so wan sama na je teke money jamu teke. Zodanig dat hij lanti kan sabitaki na zo'n route, zo'n busman, actie, to missie voor money na wan klanti. Maar na voeteke telefoon dat je broadcast fake bericht, en doe disi, en doe om mensen auto sani, nee. Je ziet dat je taki ja maar vooral doen, maar benzine op prijs, diesel op prijs, disi op prijs, dat je op prijs, de busman moet op prijs. Kijk, luku, miataki de busman prijs amu op, miataki a bustarief amu op. Maar de instantie, de sama die e voer a controle, de sama die moet si don futaki a makandi, futaki omeng a route mu kost. De man jij niet bespreken ete, de man si doi taki ete. Fa toli museka ome wan route sana a standaard prijs voor wan route fa amu waka de botoma sefi ome de muteke mo atapu of ome jo potigi de mo atapu ala de gesprekken de gaande en die sefi sabitaki pe monitolie lolo sani naise kai ni wan de inape piaigo aba monitoli sani naise kai ni wan de inape wabi futaki fufustau sevi. Zodanig dat hij te aannieuw tarief omeke bekend. Ontevredenheid no mag beginnen dati. Dus dati umu onthoud. Boom. Let ik van wie piki taki. Ik moest met Ruben Ravenberg bellen. En amambete jimitak min belling na 2 uur. En intussen hoe de precies 10 minuten voor 2:30. Minabi fuyumo en yakin takiazo. If mino kies Ruben aan de lijn. Dan we gaan tot einde van het programma. Amambe jimi 2:15. En ik bel 5 minuten later, want dan ben ik kwart. Meneer Ruben, vouw kami brada. Ay go rustig hier. Taki in een bala feria zo. Denya king taki. Komi koppeli even. En dan we gaan eten. Komi luku isevi sabi abaka sania. Meneer Ruben. Men sabi even Yemi, helder. Oké. Fai guanga yo meneer Ruben. Maar Fafio. Na se fumi ai go no, a guson to go no, baka wan chatu siki bedi, dus ai go no. Oké. Oké, meneer Ruben, let je even bij Taki, ik ben bellen 2:15. Ik bel je 6 minuten later, dus we denken, mi belly geschikt nou.
Ja, daarom krijg ik wat ik verwacht ook jouw call. Dus niet. Oké. Meneer Rued, voor uw taking zo. Kou begin na CP in lanceer, want schrijven daar de ja zo. Kan de kan boko en gibi piki zo aïnyo kan nisi. Atolita iskivi. Komitaki na you, nee, komitaki ta afasi. Amaron kompas. Sorry. So you awoko yipi. Amaron kompas. Lanceer wan schrijven te eigen aba a situatie die bij vinden plaats of je vinden plaats in je binnenland. Kan ik boko dat ik in Pekin zo? Ja, dat Sakopsa. Ook is dit voor je dat die dit maar het verstoken voor PV radio. Maar na moment doe ik dat wel wat weer dat kan aan tijd blijven. En de fama sukuye pide nog hele. Nee, de fama die dat job nader wie. Maar nou zo toevallig omstandigheden. Doe ik dat maar voor onnokusauka die desma. Nou zit dat ja direct voor tegen firma kan sturen. Ja, maar dan er ook bij de gaan interview van media betakia de no mangola sa problema. Quanto isso COVID da de no maximum. En dan zijn dat weer jam dat ook adjetivo do treinando agora família. E maxi de sensação de guia. En para na COVID que a sofe alla informatie belangrijk is maar ja gaan. Na ino katika de tamanya apela weken zonder televisie aan de standaard. Da isapta que a massa um problema. Dus wie van maar een kompas hoe veel galu fefi kwa ini contact. Jo dat je nou laten romberen wat keaberen. Te eigenlijk aan dat je maar mee. Nou ik tak je met de maar ja man. Isabi. En ook al van mijn contact uit naam dat makala die doen lanceer. En denk ik dat je de smile aan de negociatie dat je van maar een kompas. Kwa inuansa minta kuku. Eti desi la zoramba respede. Jita kimeita manajiwa interview. Ya, media jangan beja interview. Ya, dekono ati ka pare ko topi. Wang kani pubaina 3 minutes so 4 minutes. Punya sama ke ta ken pai ta kan tani. Disi sire on channel nya pet bare ta kan otaki. Ana to ne ko ala. Omdat die dat op positief zou die social saboteur. Maar wat die dat voor het bedrijf die lokaal is toch. En ik heb ook een jaar Libia toch. Die want die waren van Berg dit. Die aanvallen graag van Berg zeggen die agenda. Invallen graag van Berg zeggen informeel. Alleen gewoon jasa nami die neerota. Amaya wabu musama. Mas eu não consigo demandar que eu vou apoiar os capos cosi. Eu que tá já os capos de tomar o valor de até. Então, a informei os pratos que para manhã esse de na rádio. Aí informei os pratos que tá por aí tá vindo de mal conforme eu já falei e não sei. É bom eu bastante require do o é mas tem de fazer grande aqui de que ele coloca problema. Maar problema é dat die televisie los a problema ATG of man de quanto calibar tani. De sama punju kana luku ATG. Omdat ATG na next maand die het niet kwam dat die luku ATG at de luku dat een nieuw show komt luku nu dat mana de kanaal voor DD wat je hebt zo tweede ja die Nederland TV ja die STV ja die Gov TV. Ja, die de kanaal adne belangrijk ja moet komen vooral in een periode ja na conflict situatie per conflict bereikt. En daarom is het ook dat de maken dat ja was op. Hoe maar dan de situatie. Hoe kan je dat je nou dan maar op die dat je maar gewoon daar naar de ja maar wat er STV has been gelopen zo op de mensen de maken wango de sami ATG de kwa foto de collecte bereikt ja was op. Aí não dá para ver, quando eu vou dos contos, aí claro, tem na STV, aí contou.
Ja. Dus even me begrijp je, boem, een probleem los op deels, maar... Maar dat is een probleem, maar dat is na die activiteit van ons doen. Ik wil activiteit van het Kenia binnenland, dus maar dat is wel klaar. Nou, die ik tijd niet heb, is nodig de handjevol mensen die naar activiteit daar kijken. STVS en met name de kanaal to kanaal, zoveel. En de domineren binnenland, vooral omdat associëren naar die de binnenland TV. Dus daarmee gaat dat nonsens. Oké, maar samen rond kompas of doen nou, we kwamen een bericht bakken voor geven aan dat je een probleem al los op helemaal. Ja, hij is wel goed dat je wel genoeg de autoriteiten doen. Ik denk dat je de autoriteiten moet zoeken dat kan hier. Hij staat rond dat hier dat hij samen doet. Dus we moeten een keer een beetje relax even dat we kunnen. Zij passen, zij de mouw doen elke land. En man een probleem voor binnenland op. Binnenland krijgt de informatie niet. ATV kan voor binnenland de nadeel van ook doen. Oké, dus maar hier staan niet aan zo'n beetje Amaron Kompas betaki. Sorry, bedanken aan directeur van het telecombedrijf. Ja, dat komt bedanken voor de mijn link op de directeur die niet gewoon niet. En dat zijn maar de genere keren niet dat dat je weer pakkie. Ik je gewoon nu bij het pot nu man. En dan saboteren nu het amapu, komt dat je amapu NDP. Want je maar wel die aanbod. CAP, NPS en Pertialo Uso. Amana se moja di do jaman saboteur yoku. Wata mo wanye partij mo kwanda makbadus. Tama urgentie en dat je sta. Oké, dus je lukt ook daarnaast heeft politiek dat je in een politiek handeling. Ik heb aan de ene voor Abo. Oh, dat is een politiek nou. Dat ik NDP tegen dat de politiek ook kiezen. I am not anything but that is the kid up. Who the hell Sabi Kuto, the baby, the man of the saboteur, ballet for a was a regular of one national ballet. I don't mind that he never that he created the table to the party Mukobaka. So I holiday man, so my guess I even around. When I get a holiday man, the mouth of the mouth, body the Makaba. On that, Janara Kere Frati. Mi papa rantom pasau me bidu esti bigide mata ki cheka saya enu amule unom college arakere ade mai Europa na unu to gide ma atire tade mai gope de mano mare mai kayu tati amle gide ma a president apo loister borgi unu eka or fa benaland Oké, mooi dan oje dati na tase auto itaki aba president en vice-president abi wan oor en luisteren orgi Amaron Kompas a fake bericht sang en lanceer aba na vice-president van Amaron Kompas en Luku Gona CD vooral terwijl je auto en de berichten ding racistische uitspraken zouden doen toe. Bepaalde maar onzeker omdat dat nu aan Gina. Deu gidi de wifigi mintakia kipi aposo devo abo mintakia need fumi ma mara ke ko bota you wan ba la politique hook ala ma ta bi en wan ko bere ka mai kai maku that was the kabere ke mo pa erka you wan coordinate ko ba la party de nyara kere mo isabido ana de sani de wifigi de man ana de mai chair zani ma sani mesenuel. De speakberichten para keren om die kans voor de golden reageert op de roempiwan. Wan po eerste wan da metaki. De na paka di tama mikoye ne potimisha pelon pa filpi. Ufen taki ma metakala zavana tia ko intakal direct. Takale direct food ay free. Jabida. Oké, mooi. Na tase, je dat hier, we lopen de laatste ontwikkelingen in je konde, firepacking aan, terwijl je vooral no aan benzine, sala samaita ki vien takja guafe, en na sala samaita ki Gaanland 7 meken bekend takja gua 15 kolu, en a samenleving e kutu auto, en je kan man die de tapastrati e do op ni, fire check-up is de luku.
Look, me thank man for leader in my class. So I know I'm there for where I will not get you price. See the Malaysia one side. Ma pari conservative. The man who open for another say he can no number like over he come to for la a price for only. They say he did every time I own to. I'm not for that. No one man on for that. I take all the sakata for where Barakia. One my friend get a thing on the I the last time last year on the right I will start I need to rally. The man said the way of the calendar need for to work which associate baby. You wanna go about everything news that on to the long go follow them too. Or me follow local like but only up local in there. Mangiana news in the summer. But I can't stop you on a way, but that you know, local news or maybe. Over for the international, put the summer exactly. Self-pata, top of where only praise on the leverage, my only claim on no. Some way of Marathon, the association about Cabana, the South Putaki, at so local news for a year. Thank you, Sama to say, but I don't complete it of YouTube. Oké, wie dat TV. Dus akutu voor een samenleving bijna. Nou, Ansani, tak je naar regering assi doen? Nee, nou, regering assi doen, nou, regering assi doen. Sarah kere duel. Ustake olha katolin prijs ko kwana diesel prijs. Maar eigenlijk weten dat katolin dem goeie die actie. De samen en lijkt er zomaar uit. Maar regering nog kiezen dat je kiezen diesel. Ik heb standaard prijs, ja, pot je gasoline af. Maar gasoline, de smaak op dat je die moet diesel. Is dat niet ook? Omdat je hier rapide proces die anomalieke keer voor make diesel. Dus toch gaan je video wat dan brengt de lukutaki. Als een mensen overvloesten deel personen, auto, gasoline, nee, holen naar dus. Als je dan brengt, want niet meer voor wat dat je namelijk, als gasoline die ook tussen 17 en 20, maar de man op papa bekje papa diesel. Dus we hebben daar een keer het gewoon deel van gasoline kosten tapeten. Oké, dus manata se ook toe. Even met taking zo, want de man tak is toekamang brade de man. Verhoging van benzine, dat die moet solgogi verhoging voor prijzen eigenlijk toe. Dat is sowieso omdat benzine is zorg voor transport, maar nog excessief verhoging. Want in het van je krijgt naar transportkosten en a kosten nog maar krijgt omdat code eerlijk. Wat die naar komen toe hem, daar go liever zeggen para passie waar we daar go teken baka. Het zijn heel veel dingen we down liever, dus waardoor alle de we de prijzen de transportkosten, maar wat je krijgt ook dat je lokaal. De man je importeert je shen to een zelfpasa, activiteit je lijko. Als hij moet je brandstof, dus daar begint het weer en al die dingen. Dus waardoor zolang eigenlijk benzine prijs op, heb je werkelijk dat alle prijzen wel op toe. Maar effectief ook aan via na SMU Japan benzine prijs op of nou aan zij go langzamer gaan of na winkie man na. Dit zijn die omdat dat prijscontrole voor kan je land die je afzwakken. Maar de prijzen die je bij kies kaba. Anata verhooging. Deze die je prijs, maar wat krijg je wel in de handel? Met je prijs op een handelaar op een. If een handelaar dat no, abaye tegen een die prijs. Verder met je prijs op een mij op een goede, omdat je van mij tegen een die prijs. Jou go en kopa no maar bij een aantal mo. Na zo'n economie wordt waardoor de only state is dat je uitgaven voor handelaar als steekaba. Want dan maak je lukt dat je nog. Dan die je voor die rekwandalen die nog bij zijn bij 10 kan daar gaan IT mee bij. Daar maar maar voorraad aan. Dus daarmee is de economie wordt ook na wordt dat je en maar met jij die sigikaba. Daar moet je prijzen zijn wat je bij je voorraad nee. Omdat je van Marcela maar bij je voorraad en wat je net op een europrijs.
Dat na zo handelen we ook iemand. Oké, mooi. Dan oye dati. Even Moluku, 16 juli, die jouw VCI komt, na precies wat jullie voor de regering ja zo. Ik voorloper en we daking zo. Van je Luku terug? We zijn dat je bepaald voor Moluku balans. Dan kan je met die nog cijfer tussen 6 en 7 algemeen. Maar op economisch gebied, dan met jaren keren we een cijfer tussen 8 en 9, omdat je ziet dat je de deur op te gaan toestappen. Die de wanneer economie en zijn moeten gaan stappen. En omdat je de onderdeel van geheel, dan zeg je dat je de sani die dit doet, dat je die voetbrengt. Omdat het de nodig ook is. Nee, je stelt op het taal, dat je de gitaar tot je komt. Dan wordt het mij op die wanbouwt, dat je de bank met de wanbouwt. Dan als je het bravo abis go take na ma sa ki upai salaris no span de ma take abu upai salaris 1 juni ma juni bauta nom de tapas tubo na so bauta se como cara gere fuera des man de sabi omdat alla say de man de lusa an alla say de ma taki never easy en lu ko balai to ma no de be 8 hoek de 12 jaar die de 8 pan trek baka 12 jaar yi dat wat dat kan no be go brother mi ja centrale bank. De sansa de mandis do drape. Toen ik heb een raad, ik heb tegen dat jong, regering buiten Santoki Brunswijk, de teken want te boeden gestappen. En voor alle herstelplannen de monitoren. En nu op taki ago, want dat volk moet op taki zekerheid in de toejaar, die kobiyali. Je hebt de maanden de nare keren. Ik heb dat wel gereden voor die opdrachtje. Dat kan je goed dat ik had gedaan met de gwe. Van de man of de moeder was de alle met de boven voor de kast. Je zou maar niet dat je onafhankelijk van IMF, wat Udu Arabische, nog dat je met je plan komt. Jullie zeggen dit toch? Die zeggen maar dat je niet want je plan. Met je dat maar je dat je met je dat van een economisch plan. Dat je nog net doet. Reformated Kabuabi, Bowation Uda. Itaki and Udu Dissidati go to Kawasaka problem no day. Rara Brana for Brana Jew, that is no man, she does not test the color of that in a brother. My analyse of Basis van Gasquela, that I follow Kabanu. Okay, mooi, Uye Dati, for you. Meneer Ravenberg. Langer we nou Holina lijn, want die betekent dat je hebt lopende afspraken. We jou kasi fi Johan Koite die wanneer paatje naar samenleving en dan we rond dat gesprek. Ja, dat kan nog tegen dat van begrijp dat je jij nu een probleem maar als je vaak de goya no wa bis power de ma mi fe ja die le centrale bank en o se fica ba de samata ki a president do centrale bank ana minister do financier de verplicht o teken ma overeenkomst dat je nou do monetaire financier dat wat aqui de nou tijd money quando ja de gedek dus a fica regere de a me que die dat kan me que de godo ana besande. Atada mi dire sama bude only the reasons for COVID the galant the father at make the follow them and some of the man no architect but the upload no day foca over when you go vaccinated they follow the regel mira better yana in the paper they can tweet the policy me the follow the vaccinated the state and next no do me. Ya do me sama di habite si ta ki jabi confet desi. Ma sai de mi na ipotro de. So mo potro wa desi de interpreta ma di no ta jabi confet. Da baka jani ya de ja o test baka iku abete de sanja pega placete. De ta ni ta ki te di de si o ki confet da gini. Teatro sama no dina confet.
Dan me kan India de dat jij niet want te drukken dat we want te toekomen. After no international break dat je enige oplossing go vaccineer. En me begi de sama jawani go vaccineer. No jenya media is takisani fuko muda tata ma fujago. Omdat je tata ma na go jaw de go de jay ni kien. You sabi tima sabi patawan. En dan staat dat in een eentama kwalef. You know wat ik ook tegen vaccinatie kaba. Maar nog tak in negatief over de san die jou wetenschap tele. Wat je dego kiesa ma. En na de san dat je pasa no. Ja die fugos donfi. Maar nog tak die tawa dat je am was foita bikinati. Omdat de san die etaki ja no boweg. Dia boweg die de stamfi. Maar no ko ya chali. Papa ko beli de ati ja to ko de. Is that it? Actually, and they don't know that someone getting in the in a Jabba, but me begita Mankuru under Suksoi Fernando. I black the city district back my Libi. I don't know when you go vaccinate. Procopondo Marovena Tipalini, Coronia Para. And no that you were last time you answer the summer. Di 8 kwagonta punya labus koneta mai balita chata kukanu. Tawa washo biate ja 8 kilente ala de bonu maze ala de bonu kapude bogo atade mejua tola nanga filiputu di bebe ti 8 eze ti 8 no tu na sensa jo patana korona pade balide tia la di wole te da patela maulongo no ko vai kaba. Sasa magani, badala ibawa ni yao kwa kia vaccine. Na nyungo tapu dala kia upoida ikamona, nyungo tapu. Kia wani vaccine rio ya ritiko. Kandeja wao kwa iba sitaki. Balang kuno, ataidra safi ipu. Detawa na 100 ma, yu ya vaccine no teke 300 times. Asta nyo ya bika folka. Ela yunta, teke ika folka. Ada tindo anda ki potida. Oké, na daar se gantanye ook te vakantie. En muzika kiti angalasi voor apartheidgenoot of de apartheidgenoot komitaki die welbekende mevrouw Marlene Misijan anga etewan zekere heer voor Mongo. Mana akanda ni wani stati zipa stati de ato Fernando. Ay ratini omdat ni gonen di anifia de jabo ifia stati si bunu ni kwani nekpo solo mit Marlene. Go vacciner no teke kan atake ebala ya leti au jenu wa family ko kwande sto ki kwaini peta ma de take se bu family ko teke ta jabe de de selma de ke no bi Marlene de no tikikala ki yende to kotobi mami teke na mi sa mo me jata actually for ja for ka de se ke ya family ko pa ko bakawa mi chati ko su jago adelante que a convertirá de una gatita. Una jeta, yo digo, amigo, la sala de aquí, la cara de casi no está agitado aquí de no mugo. Yo debo me que está más de en la zona que me una jeta de tirade, en la limite, a más malena de lo ande de una ya para my limite. Exato, omdat a pausa informatie, me que a citato e goiata que o ativo. Na waktu iba tidak ada di nadia mo. Saya minta itu, tapi kita mana nak pakai tinana lagi, uang siapa tak boleh coba negara tu kita jual lagi nak lepeki. Oké, meneer Ruben Ravenberg, Kakiki en all the best, como favenya di. Ciao. En dat bij de meneer Ruben Ravenberg. Amaya sona voor RVC, voor Centrale Bank. En ook toe, one of de man die kan je of volgen alle de ontwikkeling en je kon die ook toe. En dan gaan we met de Ruben Ravenberg, ja zo, kon ook toe naar einde van Kintaki. Kan je een beller de, one of two, maar mocht het zijn dat je beller aan de auto, dan we hebben voor rounding af.
Intussen heb ik mooi poco ook tot op mijn playlist. Kom in Luco. 485871, dat is een studio nummer. En ik ga welkom. Kintaki aan de Walafer. Ai, meneer Perkas, ieder live in de uitzending. Ik ben hier voor een kastem baka. Wat is de miraki bagi itu? Mau bawa ke programma baka, maar membership itu dat ik kom kosong baka ya. Ai, mire wanneer laten we sakan de man, met de man go vacciner oplet. Want we zomaar de familie, en contact ja moet de familie dan is dat. Met de power ala de man, met de man go teka spoiti met de piteki bakte meia, ja dan trouwens je moet teken. Atu dawan 15 juli. Maar we ook jongen aan de grap als ik dit deel. Ik ga maar kijken qua historie toch. Dit moet het kijken wat programma no je programma van de station. Let a is de broker. Nou we gaan van les ik toch baser. Dit is niet meer grap aan la kondre asan dit regering. Ik ook meer suma wala gaan profet ba. Afat we denken adora bijna 55 ba bijna adora. Ja, POBD, vanaf ayah sapsa, lupun samsa, amun sapsa, umem gede. Bagi ni, mi say mi le kwa Hindustani boy mi say dia, mi le look no amba fa ko kurma meg de mang take the spoiti, take a ko fe spoiti, at eng egi baskermen. Ame di wa trasuma. You also refi in the fatwa bagi no asuma, do asiki. You know ka foto you think, you know ka foto you from naga fuma. Asal di sini untuk family. Me hope that dia mangka arti unu make them go take a spoiti. Bafe power memang miljoen trauma kedisa tiga. Oké, meneer Perkas, garantie. En dat we de meneer Perkas die welkom en die doe in zit. 485871, dat is een studio nummer. De mij wengen ja zo. Angayu en dat die met mijn rekening ook toe. Dus meer Bali Odi, meer heeft Bali Odi en tussen de precies 10 minuten voor 3 en sinds 2:30 ben ik stop eigenlijk. Ja, maar al lopen even godo. Meer Bali Odi, meer winst want je die gomo fawe. En dan vanuit de studio voor Associé Radio op naar 99.7 FM vol eigen stereo. En na daar zit ook toe. Deze bij de nakinta heeft idee naar bala ver. Tetama want piste voor you dat de aso baka voor doen samen naar you nou zo nada. Me balodi anga disi aso voor Siliu. En a taking voor Daddy Happy. Er daar een speciaal toe. Gide sama di party fake news aba we lobby vice-president. Maar today bye bye swai tetama nangawang nyong aflevering. Tunamo jalusuma we tunamo wisima we tunamo jalusuma we tunamo Daddy high class respect. Sisa oliba mi de ya e bali namo isikite ye sama te fuye pimi na ipanadi data desibede mi dede ipanadi shweli gado bede we tunamo the best for me, they are in Bali namo. Nisikite ye, sama devuye bibi. Na ifano fugado baya, dede. Ifana dishweli gado bedi. Namo, yeah ilukwe. Sisa aniba mi de ya e bali namo.
Visual ligado bene. Sabisa mi twanga de video akiri mi blashe de ye de wani mi dede ide wani mi dede mi koni jo vende mi shuki mi sevio mo nyami Sabisa mi twanga de video akiri mi olokwe de ye de wani mi dede ide wani mi dede mi koni jo vende mi shuki mi sevio nyami no iti da no isi managado abate Madina wause newe tu sangambi newe tu swangambi ina champion ye gato ki brimbi ai newe tu sangambi Jemika domino sap sam doangade Jemika domino sap sam doangade Wow se champion Fudina champion ye Mama da bari misre mami titu misre mami titu Nyana kre misre mami titu Solanga ye liba grotapu yo taleri So they see you no punto si you play na ngai grebi No di mi besa bitaki da volna libisuma Ayurdi bebe gigita yurta te prokomi Ma almighty me begi ala dei fakidine Stane gieri en Facebook te prokoye Koloku me wisigi de on cri de senime Champion again and again, still going strong Stop wicked you baby Ya sabi pedeli today, ya sabi pede bakade Quintaki angabagi. No pedeli today, pede bakade A Quintaki dei kataki direct here. Pedeli today, pede bakade Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Quintaki. Ekonemu boko.